Hey, welkom bij een nieuwe video. In het dierenrijk kan een geboorte heel bijzonder en onvoorspelbaar zijn. Soms verrast de natuur ons met vreemde dierengeboortes die bijna onmogelijk lijken. Denk aan dieren die een rare kleur of patroon hebben, of dieren die een mix zijn van twee verschillende soorten. Vandaag laten we je 15 dieren zien die andere diersoorten hebben gebaard. Ben jij nieuw op dit kanaal? Zorg ervoor dat je even abonneert met het belletje aan. En voordat we beginnen, doe ook even een duimpje omhoog. Nummer 15. Nee, de wolfin is geen typfout en je hebt ook niet verkeerd verstaan. Kijk maar eens goed naar dit bijzondere hybride zeedier. Wolfins zijn super zeldzaam en ontstaan door de paring van een tuimelaardolfijn en een false killer whale. Het is ook opmerkelijk dat Kekaimalu, de eerst ooit geboren wolfin, 3 nakomelingen heeft gekregen. In 2005 beviel Kekaimalu van een vrouwelijk kalf in het Sea Life Park in Hawaii. Het dier was een kwart false killer whale en een driekwart Atlantische tuimelaardolfijn met een prachtige mix van lichtgrijze en zwarte kleuren. Terwijl ze nog steeds sterk afhankelijk is van de melk van haar moeder, gist het kalf soms bevroren kabeljauw uit de handen van de trainers en speelt ermee als speeltjes. Het ongelofelijke is dat ze stukken groter is dan dat ze zou moeten zijn en stukken groter dan normale dolfijnen van haar leeftijd. Hoewel dit nog steeds extreem zeldzaam is, biedt de geboorte van dit wolfinkalf een unieke kans voor wetenschappers om meer te weten te komen over deze fascinerende hybride dieren. Nummer 14. Heb je ooit afgevraagd wat er zou gebeuren als een grizzlybeer en een ijsbeer jongen zouden krijgen? Wel, maak kennis met de pisslybeer hybride, ook wel bekend als growlers. Hoewel de naam misschien niet al te intimiderend klinkt, geloof ons als we zeggen dat je deze dieren niet wilt tegenkomen in het wild. Pisslyberen erven eigenschappen van zowel hun ijsbeer als grizzlybeerouders. Deze dieren maakten voor het eerst hun verschijning in het Canadese Arctische gebied in 2006 toen een man een pisslybeer spotte met de witte vacht van een ijsbeer, maar de lange klauwen, bultige rug en bruine vlekken van een grizzlybeer. Sindsdien zijn er meer waarnemingen van deze dieren geweest waarbij deskundigen geloven dat het smelten van het Arctische zeeijs ijsberen verder naar het zuiden dwingt. Dit is waar ze grizzlyberen tegenkomen die zich naar het noorden uitbreiden. Maar wat maakt de pisslybeer zo uniek? Ze hebben niet alleen een opvallend uiterlijk, maar ze zijn ook zeer aanpasbare dieren die voedselbronnen kunnen zoeken op een breder scala. De dikke vacht hebben ze geërfd van de ijsbeerouder en het helpt hen om koudere temperaturen te verdragen. Hun schedel is een mix van een ijsbeer en grizzlybeer en geeft hen een biomechanisch voordeel. Het opduiken van de pisslybeer is een teken van het ongelofelijke aanpassingsvermogen van deze geweldige dieren, maar het roept ook belangrijke vragen op over een lange termijnsoverleving. Naarmate onze planeet blijft veranderen, kunnen we alleen maar gissen wat voor andere ongelofelijke hybriden we in de toekomst nog kunnen tegenkomen. Eén ding is zeker, de natuur vindt altijd een manier om zich aan te passen en te overleven. Nummer 13. Voor 2003 leek het tot het leven brengen van uitgestorven soorten iets rechtstreeks uit een science fiction roman. Maar dat veranderde allemaal toen in Spanje een Pyreneese steenbok werd geboren dat als uitgestorven was verklaard. De Pyreneese steenbok was een eens overvloedige bergheid die uniek was aangepast aan zijn ruige omgeving. Celia was de laatste in haar soort en stierf in het jaar 2000. Slechts 10 maanden daarvoor slaagden Spaanse natuurbeschermers erin om haar celmonsters te bewaren door middel van cryogene bevriezing. Wetenschappers uit Spanje en Frankrijk gebruikten vervolgens een kloonproces vergelijkbaar met dat van het dollyschaap, waarbij kernen uit Celia's bewaarde cellen werden getransplanteerd in geiteneieren zonder hun eigen genetisch materiaal. Nadat deze eieren waren geïmplanteerd in hybriden van een Spaanse steenbok en huiskoeien, werd er in 2003 een vrouwelijke Pyreneese steenbok geboren. Helaas leed deze kloon aan een aangeboren longdefect dat voorkwam dat ze zuurstof kon opnemen. Hierdoor overleefde het vrouwtje slechts 10 minuten en stierf het kort na de geboorte. Ondanks haar snelle ondergang biedt het klonen van de Pyreneese steenbok hoop voor toekomstige inspanningen voor het behoud van bepaalde diersoorten. Het is ook een eerbetoon aan de ongelooflijke wetenschappelijke vooruitgang die we kunnen boeken in het gezicht van tegenspoed. Het verhaal van Celia, de laatste Pyreneese steenbok en haar kort gekloonde opvolger dient als een belangrijke herinnering aan het belang van zorg voor de natuurlijke wereld om ons heen. En hey, wist je dat de wetenschappers zelfs mammoeten proberen terug te brengen? Welk uitgestorven dier zou jij terug in leven willen zien? Laat het me weten in de reacties. Nummer 12. Maya, 's werelds eerste gekloonde Arctische wolf, is niets minder dan een wonder.
Ze belichaamt wat er mogelijk is wanneer wetenschap en natuur samenwerken in harmonie. De Arctische wolvenpup van 3 maanden oud werd in juni geboren door een beagle-surrogaatmoeder. Dankzij Sinogene Biotechnology, een in Beijing gevestigd bedrijf dat gespecialiseerd is in dierlijke klonen, werd Maya gezond ter wereld gebracht. Wat interessant is aan Maya is dat ze er anders uitziet dan alles wat we ooit hebben gezien. Met een vacht van sneeuwwitte bont en een doordringende blauw-grijze ogen is ze een fascinerend gezicht om te zien. Haar bestaan is een eerbetoon aan de baanbrekende wetenschappelijke technieken die werden gebruikt om haar in deze wereld te brengen. Het creëren van Maya was echter geen kleinigheid. Ze gebruikte somatische celkerntransplantatie, een laboratoriumstechniek die ook werd gebruikt om Dolly het schaap te maken. Om Maya te creëren hadden het bedrijf donorcellen uit een huidmonster van de originele Arctische wolf en injecteerden ze vervolgens in een hondeneicel. Het gebruik van honden als ideale surrogaten was deels te wijten aan hun genetische afkomst die significant overlapt met die van oude wolven. Maya's geboorte is een opmerkelijke prestatie die de kracht van wetenschap en genetica benadrukt bij het behoud van bedreigde diersoorten. In het gezicht van snel afnemende populaties van Arctische wolven biedt Maya's klonen hoop voor een voortdurende overleving. Nummer 11. De wereld kan soms behoorlijk gek zijn, zoals in het geval van een kat die blijkbaar puppy's baarde in het zuiden van Brazilië. Het verhaal ging dat Cassia Aparecida de Souza, een 18-jarige bewoner, als eerste het onwaarschijnlijke nest ontdekte. Ze beweerde dat haar kat Mimi 3 puppies en 3 kittens had gekregen die het helaas niet hadden overleefd. Ze geloofde dat de hond van de buren iets te maken had met de zwangerschap van Mimi. Het bleek later dat als de pups 78 chromosomen hebben, ze echte honden zijn. Maar als ze er 38 hebben, zijn ze katten. Dit verhaal liet de stad in verwarring achter en verdeelde de mensen. Hoewel het theoretisch mogelijk is dat honden en katten zich voortplanten, is het uiterst onwaarschijnlijk dat ze nakomelingen krijgen vanwege genetische onverenigbaarheden. Zelfs als ze zich voortplanten, zouden eventuele hybride nakomelingen onvruchtbaar zijn en niet in staat zijn om zich voort te planten. Er zijn enkele zeldzame gevallen van honden en katten die zich voortplanten, maar er zijn geen gedocumenteerde gevallen van een levensvatbare hybride tussen de twee. Daarom zijn vele mensen uiterst sceptisch over dit verhaal. Geloof jij dat het mogelijk is voor een kat om puppy's te baren? Laat het me weten in de reacties. Nummer 10. Maak je klaar voor een bijzonder schepsel uit de diepte van de Arctische Oceaan. Het blijkt dat narwallen en witte dolfijnen, 2 nobele soorten van de walvisfamilie, in het wild kunnen kruisen om een narluga-hybride te creëren. Deze fantastische wezens zijn gezien in Groenland en heeft iedereen verbaasd doen staan. Wanneer een narwal en een witte dolfijn elkaar ontmoeten, dan kan er een zeldzame narluga geboren worden. Een narluga heeft een lange en sterke staart, borstvinnen als riemen en een vacht zo grijs als winterveld. Het blijkt dat witte dolfijnen en narwallen rondzwerven in de Arctische Oceaan en hun gebieden overlappen tijdens de wintermigratie. Naarmate het zeewater bevriest, zwemmen witte dolfijnen verder naar het zuiden, terwijl narwallen in hun bevroren winterse gebied blijven. Wetenschappers vonden het eerste bewijs van een narluga-hybride in de schedel van een ongewoon dier dat in 1990 aanspoelde voor de kust van Disko Bay in Groenland. Deze fantastische wezens zijn echter niet nieuw voor de populatie van Inuitjagers in het gebied. Inuitjagers zijn inheemse jagers in de poolgebieden die generaties lang gejaagd en gevist hebben in het Arctische klimaat. Vaak gebruikten ze traditionele methoden en hulpmiddelen zoals harpoenen, speren en honden om hun prooi te vangen. Volgens hen zwerven narluga's al heel lang in een hoekje van de wereld rond. Ze vinden ook dat narluga's lijken op Frankensteinmonsters. Vind jij dat ook? Nummer 9. Witstaartherten zijn dieren die voornamelijk voorkomen in Zuid-Canada, in het zuiden van Brazilië en Peru en bijna de gehele Verenigde Staten. Ze leven in verschillende habitats, waaronder bossen, woestijnen, bergen en moerassen. Wanneer een hert bevalt van een tweeling is dat al behoorlijk zeldzaam. Maar in dit geval beviel het hert van 2 kalveren die beide een andere vachtkleur en patroon hebben dan de ander. Tweelingen kunnen ook verschillende vachten of patronen hebben omdat elk kalf een unieke combinatie van genen van zijn ouders erft. Het percentage witte kalfjes wordt geschat op ongeveer 1-2% van alle geboren kalfjes. De bijzondere gebeurtenis van deze verschillende kalveren werd op camera vastgelegd. De moederhert heet Lacey en ze beviel naar verluid eerst van een wit kalfje en toen haar eigenaar zich omdraaide beviel ze van het andere kalfje.
De video legt het hele geboorteproces vast, inclusief de moeder die de kalfjes schoonmaakt en aanzet om op te staan. Hoewel witstaartherten meestal geboren worden met roodbruine vachten met witte vlekken, is de bruine vacht een veel voorkomende variatie die natuurlijk kan voorkomen. Het is hartverwarmend om te zien hoe de kalfjes hun eerste stappen zetten en zich hechten aan hun moeder. Nummer 8. Maak kennis met de verbazingwekkende kooiwolf. Het is een derde oostelijke wolf, een derde westerse wolf en een derde westerse coyote met een sterke hondengenetica erin gegooid. Jarenlang werden deze mysterieuze dieren verkeerd geïdentificeerd als oostelijke coyotes, maar hun grootte alleen al heeft experts en gewone mensen laten krabben achter hun oren sinds ze voor het eerst werden gespot in 1969. Wat we niet wisten is dat een team van onderzoekers onlangs heeft onthuld dat onze kooiwolfvrienden zijn geëvalueerd door het fokken van westerse coyotes met oostelijke wolven. Dit gebeurde in het Algonquin Provincial Park in het koloniale Canada in het begin van de jaren 1900. Deze hybriden hebben zich sindsdien verspreid en gedijen in heel Oost-Noord-Amerika in elk denkbaar habitat. Ze passen zich ook gemakkelijk aan in het platteland, buitenwijken en zelfs stedelijke steden. En het gaat niet alleen om hun genetica. Deze jongens zijn taai met grotere en sterkere schedels en kaken, langere benen en pluizerige staarten dan normale coyotes. Maar dat is nog niet alles. Deze aanpasbare wezens zijn zelfs zwaarder dan normale coyotes en wegen ongeveer 25 kilogram meer. Nummer 7. De gaur is een Aziatische rundersoort die voorkomt in de bossen van India en Zuidoost-Azië. Deze enorme osachtige dieren waren ooit een bekend gezicht in hun thuislanden, maar tegenwoordig zijn er slechts een schamele 36.000 van over in het wild. Het is een triest feit dat zo'n prachtig dier op de rand van uitsterven staat. Maar wetenschappers hebben hier een oplossing voor gevonden. Ontmoet Noah, de eerst gekloonde gaur die werd gedragen in de baarmoeder van een koe genaamd Bessie. Een team van experts van het Advanced Cell Technology Institute in Massachusetts voerde een kloonprocedure uit die huidcellen van een overleden gaur namen identificeerde met koeieneieren die van hun kernen waren ontdaan. Klinkt als iets rechtstreeks uit een science fiction film, nietwaar? Dezelfde technieken die de iconische Dolly het schaap creëerde, bracht Noah tot leven. In een korte tijd stal Noah de harten van zijn verzorgers met zijn grenzeloze energie en vriendelijke aard. Binnen 12 opwindende uren na de geboorte kon Noah op zijn eigen benen staan en een kijkje nemen in zijn nieuwe omgeving. Maar helaas sloeg het noodlot te snel toe. Op de tedere leeftijd van 1 dag begon Noah tekenen te vertonen van een veel voorkomende infectie en ondanks dappere inspanningen van zijn verzorgers bezweek hij aan de ziekte. Het was een pijnlijk einde aan een veelbelovend begin. Het bedrijf achter Noah's kloonprocedure zeggen echter dat Noah's vroegtijdige dood niet te wijten was aan het klonen zelf. Nummer 6. Heb je wel eens gehoord van leopons? De leopon is een kruising tussen een leeuwin en een mannelijke luipaard. De eerste gedocumenteerde kruisingen kwamen voor in dierentuinen in het jaar 1910. Karel Hagebeck, de bedenker van vele verschillende hybriden, heeft ooit de geboorte van leopons vastgelegd in een Hamburgse dierentuin in Duitsland. Maar helaas hebben ze geen van allen de volwassenheid bereikt. Echter, een in gevangenschap gefokte hybride in een andere dierentuin zou meer dan 20 jaar hebben overleefd. Volgens verschillende meldingen zouden leeuwinnen en mannelijke luipaarden ook in het wild hebben gepaard. Het klinkt zeer onwaarschijnlijk, maar er zijn rapporten van een natuurlijke paring tussen een luipaard en een leeuwin. Toen een leeuwin in de vruchtbare periode kwam, paarde ze met de luipaard en kreeg naar verluid leoponwelpjes. Wat leopons nog meer interessant maakt, is een unieke combinatie van kenmerken. In tegenstelling tot leeuwen zijn ze vaardige klimmers en genieten ze van het water tot frustratie van hun leeuwinnenmoeders. Leopons zijn zware dieren, bijna zo groot als leeuwen, met stevige lichamen en korte poten net als luipaarden. Ze hebben bruine vlekken, lichter van kleur dan de zwarte vlekken van de luipaard en hun staarten zijn gepluimd zoals die van een leeuw. Nummer 5. De zonkie is een wilde dier dat het nageslacht is van een kruising tussen een zebra en een ezel om een hybride te creëren. Een zonkie heeft een mannelijke zebravader en een vrouwelijke ezelmama nodig. Maar nu komt het leuke. Terwijl hybride dieren in het wild voorkomen, zijn zonkies een zeldzame uitzondering op de norm.
Het echte wonder is dat zonkies eigenlijk kunnen gedijen in het wild in tegenstelling tot sommige andere hybride dieren. Immers, zebra's en ezels zijn vaak in elkaars buurt te vinden in Afrikaanse regio's, waardoor het waarschijnlijker is dat er een beetje liefde tussen hen ontstaat. En als je denkt dat zonkies een nieuw verschijnsel zijn, denk dan opnieuw. Deze gestreepte wezens bestaan al sinds de 19e eeuw, met verslagen die teruggaan tot 1859. Dat klopt, deze dieren zijn misschien zeldzaam, maar ze maken voor een lange tijd al deel uit van de natuur. Er gaan ook hybride creaties op het internet rond, zoals deze paardhaai. De vraag die je misschien afvraagt is of ieder dier kan paren met elk ander dier. En het antwoord is nee. Er zijn biologische barrières die de voortplanting tussen verschillende diersoorten voorkomen, zoals verschillen in chromosomenaantallen en genetische compatibiliteitfactoren. Daarnaast hebben dieren ook vaak specifieke paringsrituelen en gedrag dat alleen past bij hun eigen soort. Kruisingen tussen verschillende diersoorten zijn dus erg zeldzaam en vooral in het wild. Nummer 4. De kama is een klasse apart, een werkelijk uniek schepsel met een temperament net zo heet als de zon in Dubai. Nu kruisen van dieren steeds gebruikelijker wordt, is de kama het bewijs dat niets echt buiten de mogelijkheid ligt. De kama is een kruising tussen een kameel en een lama die via kunstmatige inseminatie tot stand is gekomen in Dubai. Het doel was een dier te fokken met de grootte en kracht van een kameel, maar het karakter van de lama. Het dier werd gefokt door een Britse wetenschapper met de bedoeling het beste van beide kamelen en lama's te combineren. De kama is een aanblik om te zien, want hij lijkt op een lama die flink aan de steroïden zit met de langere poten van een lama, maar zonder de opvallende bult van een kameel. Het idee achter de kama was om een soort woestijnmeldier te creëren met het draagvermogen van de kameel, maar zonder de terughoudendheid om mensen te gehoorzamen. Maar ondanks zijn indrukwekkende gestalte blijkt de kama een flinke kopzorg te zijn. Hij valt mensen aan, bijt ze en weigert stil te blijven staan. Daarom bouwden zijn makers een dummy als gezelschap, maar helaas heeft zelfs dat het wilde dier in hem niet getemd. Sterker nog, hij is er helemaal niet van gecharmeerd en is begonnen met het bijten van de dummy. Het probleem op het moment van de kama is dat er geen geschikte partners voor hem zijn in het dierenrijk, want hij is voor sommigen te groot en te zwaar en voor anderen te klein en te licht. Nummer 3. Rosie is een golden retriever mix die zorgde voor een enorme verrassing toen ze moest bevallen. Rosie was hoogzwanger naar het dierasiel gebracht waar ze liefdevol werd verzorgd. De baasjes van de hond, Katie en John, waren enthousiast om nog een hond toe te voegen aan hun steeds groeiende roedel. Maar toen Rosie uiteindelijk beviel, viel iedereen hun kaken open, want dit waren geen gewone puppy's. De pasgeborenen leken meer op kleine koeien dan op golden retriever hondjes. De vier schattige babydieren waren zwart-wit en bruin-wit gevlekt, net als koeien. Kun je hun verbazing en ongeloof voorstellen toen ze dit voor het eerst zagen? Want waren dit nou puppy's of kalveren? Het onwaarschijnlijke viertal werd Daisy, Clarabel, Betsy en Moe genoemd. Tot op de dag van vandaag blijft het een mysterie wie de vader is van deze schattige koe-mutanten. Maar één ding is zeker, het zijn zeker geen golden retrieverhonden. Of de hond nu een geheime afspraak had met een naburige koe of een knappe gevlekte hond, we zullen het nooit weten. Maar wat we wel weten is dat deze vier prachtige babydieren een glimlach op je gezicht zullen toveren. Door Rosie's onwaarschijnlijke bevalling zien we dat alles mogelijk is in de wereld. Eén ding is zeker, deze kleine koehonden zullen zeker de geschiedenis ingaan als een van de meest unieke bevallingen van dieren ooit. Nummer 2. Een leiger is een kruising tussen een mannetjesleeuw en een vrouwtjestijger. Dit hybride dier behoort tot het geslacht Panthera van de familie der katachtigen. Deze machtige dieren zijn de ultieme mix van de koninklijkheid en woestheid van hun ouderlijke soorten. Leigers kunnen meer dan 400 kilogram wegen en meer dan 3 meter hoog zijn als ze op hun achterpoten staan. Dat klopt, dit zijn niet je gewone huiskatten. Niet alleen hebben leigers indrukwekkende grootte aan hun zijde, maar ze hebben ook een unieke fysieke kenmerken die hen onderscheiden van hun leeuwen- en tijgerfamilieleden. Zo hebben ze vaak een heel opvallend vachtpatroon met strepen van een tijgerafkomst vermengd met de gouden manen van een leeuw. Het lijkt erop dat ze het beste van beide werelden hebben, maar de fantastische eigenschappen van de leiger stoppen niet bij hun uiterlijk. Ze hebben ook intrigerende persoonlijkheden, want ze staan bekend om hun speelsheid en uitgaande karakter, net als een leeuw, terwijl ze ook onafhankelijk en machtig zijn, net als een tijger.
Ze zijn dus vrij zeldzaam en de meeste lijgers die vandaag de dag bestaan zijn eigenlijk het resultaat van het fok in gevangenschap. Zou jij een lijger als huisdier willen hebben zoals de mensen in deze foto? Laat het me weten in de reacties. Nummer 1. Welkom in de wilde en wollige wereld van de geep, een zeldzaam en mysterieus dier dat deels geit, deels schaap is. Stel je voor dat je twee dieren als een geit en een schaap probeert te mengen. Het lijkt alsof het resultaat vergelijkbaar zou zijn met een eenhoorn of een chimera. Hoewel de geep ongelooflijk zeldzaam is, duiken ze af en toe op als een mystieke wezen dat is ontsnapt uit de wereld van bijvoorbeeld Harry Potter. En wanneer ze dat doen, zijn ze een lus voor het oog. Nu vraag je je misschien af, hoe creëer je in de hemelsnaam een geep? De waarheid is dat het niet kunstmatig kan worden gemaakt. Het is een natuurlijk fenomeen dat optreedt wanneer een geit en een schaap paren en een levensvatbare hybride creëren. Maak kennis met Springroos, een opmerkelijke geep die haar thuis heeft in Kentucky. Haar trotse eigenaar, Catherine Bell, bezit en fokt babydolschapen, mini La Mancha geiten en Nigeriaanse dwerggeiten, samen met andere boerderijdieren zoals kippen, miniatuur ezels en paarden. Op een dag terwijl ze een Nigeriaanse dwerggeit hielp bevallen, stond Catherine voor de verrassing van haar leven. Toen ze naar het pasgeborene dier keek, staarde ze naar een geep. Het dier had een lange staart, een wollige vacht en een gezicht dat perfect leek samengesmolten uit de twee diersoorten. Hoe ongelooflijk, nietwaar? Welke dierhybride zou jij wel eens willen zien in het echt? Laat het me weten in de reacties. Als je het een interessante video vond, doe dan even een duimpje omhoog. Wil je meer video's zien die ik heb gemaakt? Klik er een aan op het scherm of neem een kijkje op het kanaal. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.